from this fever dream that's killing me. You're drowning and I can save you, and that's all I see. Over and over, over and over. De Molenstraatfeesten afgelopen weekend, hoe was het? Ja, druk, gezellig. We hadden mooi weer zaterdag, dus het was eigenlijk gewoon geslaagd. Wat stond er allemaal op het programma? Een braderie voor kinderen, een heel speelterrein, ponyrijden van hondruiters. En vandaag staat de koers er nog op. Zoals je ziet hier de bak, die is precies goed voor 1 rijbaan, maar we willen 3 rijbanen kunnen leggen voor onze wedstrijden. En ook een goed springparcours op kunnen zetten en in de winter de schaatsbaan. Dus we willen de bak wel groter gaan maken en daarvoor zijn we heel veel geld aan het verzamelen. Daarvoor hebben we afgelopen week bij de Molenstraatfeesten ponyritjes en hoefijzerversieren georganiseerd om wat geld voor onze clubkas te verzamelen. Hoe is het nou om hier in Kloosterzande te wonen? Ja, heerlijk. Ik voel me er echt wel heel erg thuis. Ja, is er een beetje een dorpsgevoel? Ja, dat denk ik wel. Ik denk dat zeker de lokale voetbalvereniging, VV Hontenisse, staat echt wel midden in het dorp. Als je hier naar de supermarkt gaat, dan kan je rustig een half uurtje uittrekken, want je komt zoveel mensen tegen waar je een praatje mee kan maken. En je hebt het net al over de voetbalclub, maar ook een wielerkoers vanavond. Absoluut. Wielerronde Kloosterzande vanavond. Dus daar hebben we enorm veel zin in en we gaan er een mooie wedstrijd van maken met z'n allen. Ja, we hebben hier een hele grote kaart van Zeeuws-Vlaanderen bij ons. En we gaan eens even kijken of de mensen een beetje topografische kennis hebben en weten waar Kloosterzande ligt. En of ze weten waar we morgen zijn als we in Hoek staan. We zijn vandaag met de zomer van ZVL in Kloosterzande. Ja. Kunt u eens even aanwijzen waar dat ligt? Ja, nou dat is correct. Dat is Kloosterzande. Wij zijn hier. Nee, veel noordelijker. Oh, veel noordelijk. Oh ja, hier zo boven het water. Nee, we zitten wel in Zeeuws-Vlaanderen. Ik ga je helpen. Hier, in dit gebied. Okay. Dus daar is Kloosterzande. Nou, het is goed om te weten waar ik woon dan. Ja, precies. Morgen zijn we met de zomer van ZVL in Hoek. Weet u waar Hoek ligt? Tegen Terneuzenmeer, denk ik, hè? Nee, dat is Saamslag. Juist. Dat is hem. Hier? Nee, iets over. Juist, dat is Hoek. Nou, goed. die toch goed. Nog wat werk aan de winkel. Ja, vandaag dag 2 van de zomer van ZVL en we zijn onderweg naar Hoek. Vandaag gaat daar de mobiele studio staan. Gisteren de eerste dag had in Kloosterzande, dat was al een hele leuke dag. Kijken of die vandaag nog mooier kan worden hier in Hoek. En onze mobiele studio staat dus letterlijk op de hoek van de Noek. En dat is omdat hier Hoek is ontstaan met de Molendijk, de Lange Straat en de Noordstraat. En iemand die ons daar van alles over kan vertellen is Johan Plateeuw. We staan eigenlijk op een dijk, hè, nou, hè. We staan nou van boven. Hè. Want de rest is allemaal polder, dus dat moet je eigenlijk zien. De rest is allemaal lager. Hè. Hier stond nog een huis, op mijn zote, hè, hier. En er stond een leugenbankje ongeveer net waaraf daar tussen die rode en die witte auto, daar stond het leugenbankje. Daar kwamen alle mensen bij elkaar. Hè. Heb je dan nog steeds punten waar mensen bij elkaar komen hier in Hoek? Hoekse feesten, en HSV Hoek, hè. Dat is natuurlijk fantastisch met de mensen onder elkaar. Hè. The sun burns my eyes, but I don't mind, as long I'm not dreaming. Ja, en dat de voetbal leeft hier in de Hoek, dat blijkt wel uit verschillende reacties. En daarom gaan we even in gesprek met voorzitter Ad van Langevelde van HSV Hoek om het te hebben over die saamhorigheid van de voetbalclub. Ik ben nu zo'n 25 tot 30 jaar betrokken bij die club en vanaf het eerste moment al zie je dat heel veel mensen uit het dorp Hoek hebben iets met die club. Jongens en meiden die hier voetballen. Mensen die een vrijwilligerstaak hier uitoefenen. Dus zeker op de zaterdagmiddagen is het altijd hier wel een ontmoetingscentrum voor mensen uit het dorp. Ja, want echt iedereen is eigenlijk heel lovend over het feit. Ze zeggen ja, het zijn eigenlijk 2 dingen die echt een grote rol spelen in de Hoek. Dat zijn de voetbal en de Hoekse feesten. Ja, dat klopt ook wel. Als je kijkt, ik ben er zelf ook nog een beetje betrokken bij die Hoekse feesten als jurylid van de Zeskamp. En als ik dan zie hoeveel mensen daar voorbij komen die ook een bepaalde affiniteit met de voetbal hebben, een functie of spelend lid. Ja, dat gaat in elkaar over en dat geeft een stukje verbinding naar het dorp Hoek. Ik vind het prachtig. En ook hier gaan we natuurlijk even de topografische kennis testen van de Hoekenezen. En dat doen we natuurlijk met de grote Zeeuws-Vlaamse kaart. Kunt u mij aanwijzen waar Hoek ligt? Een wilde gok. Ik denk dat Hoek dan ergens hier zo zit. Meer richting Terneuzen.
Ja, dat zou kunnen, maar... Hier zo. Dat is helemaal correct. Ja, en morgen zijn we met de zomer van ZVL in Schoondijken. Als je de provinciale weg gaat volgen, dan denk ik dat dat ergens hier zou zitten. Ja, mijn topografische kennis is niet zo heel goed als jullie hadden gehoopt waarschijnlijk. Schoondijken, die ligt hier zo. Ja, dat zit goed met die topografische kennis van u. Waking from this fever dream that's killing me. You're drowning and I can see. Een nieuwe dag en nieuwe kansen en zo ook voor de zomer van ZVL. Want we zijn vandaag onderweg naar Schoondijken waar we staan op het Dorpsplein met onze mobiele studio. Genoeg te beleven dus vandaag in de nieuwe aflevering van de zomer van ZVL. En omdat er tegenwoordig een hele mooie rondweg rondom het dorp ligt, is het veel rustiger hier, tot groot genoegen van alle inwoners. En dat geeft ze weer wat tijd om nieuwe dingen te verzinnen, zoals een reunie die ze straks in november organiseren. En daarover spraken we met Edwin Hennekey. We organiseren een reunie voor alle lagere scholen van Schoondijken. De openbare lagere school Prinses Irene, de christelijke lagere school De Wegwijzer en de katholieke school, lagere school de Sint-Petrus. Hoe kunnen mensen voor die reunie aanmelden? Het mailadres is reunie2025@gmail.com en dan zonder puntjes op reunie. Dan kunnen ze zich aanmelden. Ja, we hebben het dorpsplein heel even ingeruild voor landbouwbedrijf het Klinkert, want daar hebben ze deze ochtend voorbereidingen getroffen om 5 miljoen liter water in een waterbassin neer te kunnen leggen, om maar even zo te noemen. Dat is even net zo groot als 2 Olympische zwembaden. Alleen mag hier niet in gezwommen worden. We gaan even een kijkje nemen. We zijn een biologisch akkerbouwbedrijf. En we merken de laatste jaren dat het gewoon heel lastig is om je gewassen gezond boven te krijgen en om ze het jaar door aan de groei te houden. En in deze polder is het gewoon heel moeilijk om aan zoet water te komen. En we hebben met een aantal collega's hier in de buurt een project opgezet in samenwerking met de ZLTO om water op te gaan slaan. En dat gebeurt eigenlijk in bassins, zoals jullie die hierachter zien. En vanmorgen hebben wij hetzelfde ingetrokken. Je ziet het net mooi hier over de rand liggen. Het is eigenlijk gewoon één groot zwembad geworden. En nu zorgen dat er water in komt. Kun jij aanwijzen waar Schoondijken ligt? Nou, hier liggen Bresjes en hier ligt Oostburg. Nou, hier dan ongeveer zou ik zeggen. Nou, hier misschien, ik weet niet. Dat is Oostburg. Oh, we zitten er een beetje naast. Maar zo het hier moeten ze. Ja, dat is precies Schoondijken, ja, zeker. Morgen is de zomer van ZVL in Grauw. Weet je waar Grauw ligt? Ik zou het echt niet weten. Ik zou zeggen ergens aan deze kant. Ik zou het denk ik niet weten. Staat er ook een stepje bij of niet? Juist, dat is hem. Waking from this fever dream that's killing me. You're drowning and I can save you and that's all. We zijn vandaag op weg naar Grauw voor de zomer van ZVL. Ik ben benieuwd hoe we vandaag gaan spreken, maar ongetwijfeld zal het een creatieve geest zijn, want het barst hier van de kunstenaars en de creatievelingen. The feeling I can save you from this deep blue sea. The fear in your... De naam doet het misschien niet vermoeden, maar dit is een heel kleurrijk dorp met hele kleurrijke mensen. Daar gaan wij vandaag mee een aantal gesprekken aan. Onder andere met Jenna Kips, die heeft de poster van Film by the Sea ontworpen. Jij bent natuurlijk nog jong. Dat is misschien ook wel een uitdaging om hier te wonen als je echt iets wil bereiken misschien. Zeker, kijk, in sommige sectoren zou dat best wel kunnen. Want je hebt natuurlijk chemie en ik denk dat wel, als je jong bent en daar iets in wil, dat dat wel makkelijker is. Maar in de creatieve industrie is het zeker een uitdaging. Maar ik heb wel als doel om dat te veranderen. Jij bent een van de creatieve talenten hier en jij hebt wel een heel bijzonder project binnengesleept nu, hè? Ja, dat is heel leuk. De poster van Film by the Sea. Dus. Het begint al helemaal te glunderen. Wat kunnen mensen verwachten van die poster? Nou ja, de mensen, tenminste, die posters staan nu online, maar je ziet dus eigenlijk een hoop krabben en een schoolvis. En samen vormen die eigenlijk een Zeeuws meisje. En al die krabben die hebben natuurlijk een unieke visie zoals wij allemaal hebben. Ik sta hier in de tuin van Corine Kisling. En je ziet het al, dit is een prachtig huis. Maar daar schuilt nog iets veel mooiers in. Een eigen kunstgalerie. Ja, het is een heel klein galerietje natuurlijk. Maar het is er. Er zijn er meer hoor in Grauw. Hoeveel bezoek krijg je hier nou? Alleen als ik uitnodig. We zien hier een aantal dingen hangen. Dit is hoe zou je dit een beetje omschrijven, de stijl? Dat weet ik niet. Ik weet niet hoe ik dat moet omschrijven. Het zijn foto's die ik zelf maak en die ik in een soort collage
bij elkaar brengen, zodat er een nieuwe wereld ontstaat, zeg maar. Dus alles bestaat en niks bestaat. Nou hebben we hier een, ja, die zou het moeten weten, die heeft hier 75 jaar gewoond. Waar ligt Grauw, meneer? Zit al in de buurt. Hier? Ja, dat is hij. Morgen zijn we in Sint-Kruis. Weet u dat ook te vinden? Oh, dat was hier, hè? Helemaal goed. Waking from this fever dream that's killing me. You're drowning and I can save you and that's all I see. We zijn vandaag op weg naar Sint-Kruis voor de zomer van ZVL. Misschien een dorp wat niet bij heel veel mensen bekend is, maar het is een heel levendig dorp. The feeling I can save you from this deep blue sea. The fear in your eyes you keep. Sint-Kruis is ook een dorp met heel veel ondernemende mensen. Eén daarvan is Bianca Paridaan. Ja, Bianca, we zijn hier in het mooie Sint-Kruis. Wat een genot om te wonen, denk ik, hè? Zeker, ik woon hier heel graag. Al jaren, maar heel graag wonen we hier. Ja, wat is het in de loop der jaren veel veranderd? Ik vind zelf van niet. Natuurlijk komen wat inwoners bij en er verhuizen wat mensen, maar het blijft gewoon een hele fijne gemeenschap om te wonen. Nu in misschien wel het weekend van het jaar hier. Het is de barbecue vanavond en de kermis begint. Dat is natuurlijk een mooi moment. Dat is zeker een mooi moment. Dan heb je weer echt die saamhorigheid die toch wel heel belangrijk is op ons dorp. Er wonen zo'n 300 mensen hier. Ik begrijp, er zijn er 200 van op de barbecue vanavond. Ja, er komen heel veel mensen van het dorp zelf, maar ook van de omliggende dorpen uit de polder komen er ook best wel wat mensen deze kant op. Ja, ik ben even naar het voetbalveld gelopen hier en dat ziet er misschien nu wat anders uit dan een normaal voetbalveld. Je ziet, er staat een hele grote tent. Dat is vanavond de barbecue. Daar gaan wij over praten met Walter Paridaan. Wij zitten hier in een grote feesttent. Hier gaat het allemaal gebeuren. Jazeker, het begint vanavond met een prachtige barbecue. Ruim 200 mensen. Dus dat gaat best lukken, denk ik. Ja, dus dan komen hier alle stoeltjes mooi vol te zitten met bijna allemaal dorpsgenoten. Ja, jong en oud. En van 0 tot 90 jaar ongeveer. Natuurlijk op het terrein hier bij de voetbalvelden. Daar bent u wel bekend bij. De eerste voorzitter, geloof ik, hè? Ja, in die tijd hadden we nog geen sportveld hier. Dan deden we het aan de Kreek. Dus dat was op zich ook best wel een goede locatie eigenlijk. En daar zijn we een paar jaar hebben we daar gespeeld. En toen zijn we bij andere boerenplekken geweest. En het was een beetje boerenvoetbal ook wel. Maar hartstikke leuk. U ziet het al, ik sta weer met de kaart in de hand. We gaan binnen in het café eens vragen of mensen wel weten waar Sint-Kruis ligt. We zijn vandaag natuurlijk in Sint-Kruis. Weet u dat te liggen? Hier. Dat is helemaal goed. Maandag zijn wij in Vogelwaarde. Weet u dat ook te liggen? Dan moet hier ergens liggen. Nou, iets lager, iets lager. Ja. Ja, we zitten hier, Vogelwaarde. Verder van de kust vandaan, daar heb je de camping daar. Hier ligt Sint-Kruis. Ja, dat is helemaal goed. Het zonnige Sint-Kruis. Ja, Annemarie, het zit er alweer op. Sint-Kruis, wat vond je ervan? Gezellig. Dat is eigenlijk het woord van de dag, gezellig. Iedereen zit hier heerlijk op café, mensen kennen elkaar. Ze gaan vanavond met z'n allen massaal aan de barbecue. En meer moet je er eigenlijk niet over zeggen. Helemaal mee eens. We zijn er maandag natuurlijk weer tussen 9 en 12 live op de radio en s'avonds op tv.